zal weer een van uw items eruit halen. Even kijken. Dat water. Ja, dat lijkt me wat. Alsjeblieft. Water, als ik naar water kijk, doet het me denken aan een, voor sommige mensen gaat het raar zijn. Wij moesten, als het donker werd, zodra het donker werd, wist elk kind, je moet gaan baden. En je moest je pyjama aantrekken. Ik weet niet of mensen dat woordje kennen nu. Ik zie heel veel kinderen in buurten met een kleine onderbroek rennen om 9 uur 's avonds. Dat zou vroeger nooit gekund hebben. Als het donker werd, renden we naar binnen. We moesten eerst water gaan halen op die hoek. We hadden een waterput en dan moet je die met een emmer water putten. En dan moet je buiten baden. Alle kinderen baden en dan gaan we binnen. En dan doen we lol binnen. Het was echt we hadden heel veel kinderen, dus we speelden chibritiki. Je moest je een stokje ergens bewaren. Tot misschien 9 uur. Alle kinderen in gehoorzaamheid. Iedereen stil slapen. Maar het water, 's morgens als je wakker werd. Mijn vader heeft tot vandaag, heb ik het 68 jaar. Als je 's morgens wakker werd. En het wordt licht, moet niemand je roepen. Je moet opstaan. Ook al had je niets te doen, je moet opstaan. Ook al is het zondag. En mijn vader die loerde, mijn moeder die loerde. Ze namen een fles water. Ze roepen je 1 keer. Emmy, Oswald, Armand, Lloyd. Opstaan! Je wilde niet opstaan. En dan kwam mijn moeder vooral, of mijn vader, die kwam met een fles water. En dan, je weet dat we in kamer sliepen toch? En dan spreiden ze het water, ze gooien het over je heen. Eerst heel lichtjes. En ik weet nog, misschien zou ik opstaan, een broer van me, maar ik had een broer die bleef slapen. Los van dit water nam ze dan een emmer water en ze gooiden het gewoon op het matras, nat of niet nat. Dus dit water doet me denken aan mijn opvoeding van vroeger. En ik kan je zeggen, tot vandaag, ik ben 68 jaar oud, ik woon in mijn eigen huis, ik woon alleen. Als het licht wordt, sta ik op, vraag me wat ik ga doen, maar ik kan niet slapen. Omdat ik moet er nog gaan werken. Het is een goede herinnering, maar ik vind het leuk. Hoezo? Waarom? Ik weet het niet, ik sta vroeg op. Morgen stond hij goud in de mond. Ja. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.